is er dan helemaal niemand. Ik wil mijn beschermengel horen. Of mijn gids. De naam van mijn gids. Wie ben jij? Iedereen heeft een gids, dat weet ik. Is de lange naam of een korte naam? Kom op. Laten wij aan de mensen zien dat er een positieve kant aan zit. Dat er heel veel beschermengeltjes zijn. Slaap, man. Ik denk dat dit niks wordt. Ik moet misschien met twee handen doen of zo. Ik zit ook heel raar. Oh, ouwe es. Oh. Ik ga een beetje. Oh, nou, dat zit er. Zo, sorry. Excuse me, de tafel. Ik ga het eens met twee handen proberen. Volgens mij hoort het helemaal niet zo, maar. Oh, mijn knieën tegen de tafel doen pijn. Oh, kus op mijn knieën. Het is eventjes knutselen, maar ik moet het gewoon weten hoor. Ik vind wel dat ik hem mooi gemaakt heb. Hé, hey, Jody. Moest ik maar aan het kijken. Zie jij iets op iemand? Hé? Hey? Ja, kijk. Kom maar op, goed zo, jongen. Oké, take two. Hallo, ik ben Esmeralda en ik wil graag weten of er hier iemand is. Hierbij vraag ik om de goede geesten door te laten komen. Door tegen het glaasje aan te duwen kan je antwoorden. Hier links staat ja en hier rechts staat nee. Onder liggen de nummertjes als je wil doorgeven hoe oud je bent. En rondom het glaasje liggen alle letters van het alfabet. Dus daar kan je ze naartoe schuiven als je dat wil. En als je geen zin hebt, ligt er hier helemaal beneden, ligt er een tot ziens kaartje. En daar mag je hem ook naartoe schuiven. Maar als je het een beetje snel kan doen, prachtig lange armen. Dat deed ik hoor. Ik wil weten of er iets inderdaad bestaat. Ik raak het glaasje echt amper aan. En als je hem ziet bewegen is dat omdat ik vermoeide armen krijg. Hallo? Is daar iemand? Uit of ik het links of rechts doe.
Hallo? Zou je tegen het glaasje aan willen duwen? Al is het maar een klein stukje, vind ik ook goed. Bent u een man? Bent u een vrouw? Bent u een kip? Hallo? Dit wordt een heel saai filmpje. Ik blijf ook echt vol verwachting naar het glaasje kijken. Niks. En dan ga ik aan mezelf twijfelen of ik wel iets niet fout heb gedaan, of ik het wel goed heb gedaan. Ja, wat kun je hier nou fout aan doen? Hallo? Misschien moet ik de ja wat dichterbij leggen? Of de nee? Zodat je... niet zo ver hoeft te reizen. Alleen een ja of een nee. Is daar iemand? Ja, ligt links van mij. Nee, ligt rechts van mij. Zou je het glaasje naar de antwoord willen sturen? Ik denk dat er niks gaat gebeuren. Daar heb ik eerlijk gezegd pijn in mijn knieën zo van zitten. Deed ik dat nou? Hallo? Oké, nou kan ik of dingen zien. Maar ik heb mijn vingers er echt heel licht op zitten en ik zag hem ietsjes omhoog komen. Dus. Hallo, deed jij dat? Deed dat zelf. Lijkt me sterk dat ik mijn vingers zaknapjes heb zitten. Zou je dat nog een keer willen doen? Is het glaasje te zwaar? Ik heb al gezegd, je mag iets van mijn energie gebruiken, zodat we het samen doen. Hallo? Nee, ik... ben bang dat er niets gaat gebeuren. Nou ja, voor als je er toch wel was, hij of zij, maar geen zin hebt om hier aan mee te werken. Heb je geen zin om hier aan mee te werken? Oké, nou dan maak ik mijn verhaal af. Als je geen zin hebt om hier aan mee te werken, vind ik dat natuurlijk goed. Je bent dat niet verplicht. Ik vraag het alleen maar. Dan bedank ik je in ieder geval wel voor je aanwezigheid. En dan ga ik je gedag zeggen. Is dat goed? Is dat goed of... denk je van, nou ik blijf toch nog eventjes hier en ik wil even nog een gesprek met Esmeralda aangaan.
dit het was. Jammer, ik heb zo mijn best gedaan. Iemand aan het knutselen geweest. Dan ga ik hem zelf, ga ik hem naar tot ziens. Hallo? Zo, mijn hart zit nu ergens in me, Hallo? Deed jij dat? Zou je dat nog een keer willen doen? Dankjewel. Ik schrok er echt enorm van, maar dankjewel. Hij ging naar ja en ik was natuurlijk, ja oké, het is duidelijk. Ik was aan het vertellen, ik durf gelijk niet meer naar de camera te kijken, want dan gaat hij misschien nog een keer. ik was aan het vertellen dat ik af ga sluiten en bedanken. Ik tril hoor, dat doet niet als glas op de week. Ik ga hem naar tot ziens schuiven. Echt, dankjewel. En tot ziens. Dankjewel. Ik zweer het, ik deed dat niet, hè? Koffie. Oh. Oké, nou. Ja. Cool. Ik denk dat ik het een andere keer nog een keer ga proberen. Het is denk ik, het allerbelangrijkste is dat je je rustpuntje vindt. Je concentreert. Alsjeblieft, beweeg nu niets. Alsjeblieft. Ik ben nog een beetje aan het bijkomen van daarnet. Ik ga echt zo gelijk terugkijken. ik vond het leuk om te doen. Ik hoop dat het ook leuk was om te zien. Ja, er gebeurde niet zo heel veel. Maar ik vind dat wat er net gebeurde, dat is voor mij al huge. Jeetje. ik ga dit echt nog een keer doen. Ik ga dit zeker nog een keer doen. Dankjewel voor het kijken, mensen. Doeg. Oh, mijn knieën. Oh, we're out.